Nou, moet je dit eens zien? Dit is de favoriete nachtclub van Zoe. Ja, wat is er mee? Daar ga ik binnenkort met haar chillen. Ja. Ja, dan nodigt ze al haar vriendinnen uit en dan is er champagne. He? Je weet hoe die dingen gaan. En waarom zou Zoe Jada jou meenemen naar haar favoriete nachtclub? Omdat ik straks een jam-sessie met haar heb. En daarna gaan we nog chillen en gaan we nog even samen hangen. Dan worden we beste matties, hè? Jij gaat naar de bijles, toch? Ja, ja, de bijles. Daar ga ik heen. Je gaat je docent vragen of je daar bent. Y pobrecito si no estás ahí. Ja. Ciao. Groet aan Zoe, hè? Heeft ze ook bijles eigenlijk? Wie is Zoe? Wie is Zoe? Wist je dat Zoe al gewoon doorgebroken is op haar 15e? Ik bedoel, ze had al een platencontract toen ze even oud was als wij. Luc. Waar denk je aan? De Yoko Gerikiage. De wat? Ik ga dus vanavond op voor de gele band, hè? En mijn sensei zegt dat ik het haal als ik tenminste goed snap. Bij de Yoko Gerikiage, dat ik het wel haal. Dus, Zal ik hem even voordoen? Luc. Nee. Nee, alsjeblieft niet. Waar blijft Oscar, man? Kom nu niet goed uit. Wat? Flex de gasten? Ja. Hi, ik ben Leon. Steve. Zoe's manager. We hebben elkaar al even gezien. Kom binnen, jongens. Waar is de derde musketier? Die komt er zo aan. Oké. Kom. Ik weet niet, misschien als ik het zo af kan vuren of zo. Ook welkom, Oscar. Je mag wel een klein beetje vrolijker kijken. Vandaag gaan we putten uit de oneindige bron van informatie die aardrijkskunde heet. Pikkie. Blij mond te zien. Heb je nog last van puistjes op je reet? Ik heb geen puistjes meer op mijn reet. Ik had nu in de studio kunnen zijn met een van de coolste rappers van Nederland. In plaats van met jullie, sukkels. Oscar. En welke bodemsoorten kennen we? Iemand? Dat is wel echt fijn, man. Ik zweer. Is er aardrijkskunde? Maar ook overal onder ons. Welkom, jongens, in deze beroemde muziekstudio waar vele grote artiesten hun muziek hebben opgenomen. En dat is de Young Talent Award die Zoe heeft gewonnen voor Coach Je Vriendin. Is dat echt goud? Wow, niet aankomen. Oh, sorry. Zoe is nogal op deze prijs gesteld. Als je misschien wel... Pas nou op! Luc, doe even handig. Misschien is het beter als we even gaan zitten. Ja. Vertel eens wat over jullie. Wat doen jullie eigenlijk in Flexe Gasten? Ik doe alle raps en schrijf alle teksten. Oké, cool. Oh, ik? Mm-hmm. Van alles. Ik help een beetje met techniek en zo. Lucas doet ook vaak background vocals. En... Flexe Gasten! Steve, toch? Ja. En wie ben jij? Lucas. Ik heb net iets bijna omgegooid, sorry. En waar is de derde? Jullie waren alle drie essentials, zei je. Ja, die is kwijt. We hebben dus vier grondsoorten. Hè? Dat zijn zand, veen, klei en lus. Nou, de grondsoort bepaalt wat er groeit. Dat maakt het zo bijzonder. Dus als we even naar buiten kijken, wat zien wij hier dan? Gras. Hartstikke goed meegedacht, jongen. Allemaal weilanden. Nou, en lus is bijvoorbeeld weer veel vruchtbaar. Oscar, leg even je telefoon weg. Nu. Dankjewel. Nou, en dan hebben we nog zandgrond over. En op zand zie je in Nederland voornamelijk heel veel bos. Hè, want op zandgrond willen die bomen heerlijk groeien. Thank you.
Oscar. Jij kan dit. Ja? Murder it. Hé, hey, niet stotteren. Bar voor bar, word voor word. Oscar, Oscar, Oscar. Oh, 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 rustig, rustig, rustig. Let's go, you got this, Oscar. Dit is goed, man. Origineel. Eigenzinnig. Het is net als je andere track. Serieus? Ik wil het wel nog even horen. Zet ik wat beats op, kijken of je er wat op kunt. Oké. Okay. Oké. Okay. Is het saai? Nee, ik ben gewoon een beetje zenuwachtig. Ik heb vanavond een examen voor karate, voor de gele band. Sure. Hey, anders haal je even wat te drinken voor iedereen als je toch niks te doen hebt. Oké. Okay. Gewoon wat spitten, Steve. Het hoeft echt niet in één keer goed. Vriendschappen, vriendschappen, we gaan ver vanaf hier tot Zimbabwe. Rechte lijnen zien we niet meer zich zagen op zich. Zag je dat al lang? Ik laat je niet vallen, nee. Ja, ik heb nog nooit zo hard gerend, man. Bro, waar was je? Ik moest per se naar bijles. Maar ja, ik ben er nu, dus let's go. Oscar, we zijn al begonnen. Oh. Huh? Maar wie doet het beats dan? Oké, ja. Ja, oké. Pakka? Pakka. Nog een keer, Steef. Ei. 3, 2, 1. Vriendschappen, vriendschappen. We gaan ver vanaf hier tot Zimbabwe. Rechte lijnen zien me niet meer zigzaggen. Op zich zag je dat al lang, ik laat je niet vallen, nee. Ik heb je dope, rug, bro, man, voor dope. Jou doe ik alles. Ik zou vechten voor je en ik van klappen. Met jou wil delen. Want als alles goed gaat, dan zijn ze met ons bezig. Maar als het lot toeslaat, dan zijn ze weer verdwenen. En de mensen die tellen, dat zijn degenen die er dan nog zijn en je nog steeds niet vergeten. Bro, we doen het samen, al rap ik in mijn eentje. Dat maakt dus geen vrienden, maar eerder familieleden, ja. Ja, wacht even, wacht even. Ja, dat klinkt toch niet lekker? Die beat klinkt zo toch niet lekker bij de tekst? Volgens mij wel. Oscar, laat ons gewoon even jammen, man. Daar zijn we toch voor gekomen? Het enige wat ik zeg is dat het gewoon niet lekker klinkt samen, oké? Okay? Oscar, alsjeblieft. Ik ben toch ook producer? Dit is mijn mening. Kunnen we daar niet gewoon even over hebben of zo? Er kwamen drankjes aan, toch? Mm-hmm. Waar is nou een beginnetje? Nou eens mee. Nou, wat de hel ben jij aan het doen? Ik maak letterlijk altijd de beats voor flexe gasten. Dus als ik er een keertje wat over te zeggen heb, is dat niet zo gek. Ik weet het niet, man. Als Lucas een keer de beats maakt en ik er wat over te zeggen heb, gaat hij toch ook niet huilen? Huilen? Hoor je mij huilen? Ik denk dat jij beter even rustig kunt gaan zitten. Ik dacht dat jij wel flex was. Ik dacht dat we vrienden konden zijn. Misschien chillen in je club. Maar nee. Zoe? Mr. Bruce Lee hier heeft karate geoefend op je prijs. Ik heb niet op je prijs geoefend. Ik heb bij het oefenen per ongeluk tegen je prijs aangetrapt. Raad! Raad!
Kom op, jongens. Jullie hebben aangehoord. Tijd om te gaan. Misschien betaalt de verzekering dit wel. Mijn ouders zijn goed verzekerd, volgens mij. Ik zeg het niet nog een keer. Go. Wacht. Jij hoeft niet te gaan. Ik bedoelde die jongens. Oh. Ik weet niet. Steve, kom je? Eerlijk. Met hun erbij gaat het niks worden met je hiphop-ambities. Jij kunt iets. Maar alleen zonder hun. Dus hoe serieus ben je eigenlijk? Gaan jullie maar, ik blijf. Het spijt me, maar ik wil gewoon niet dat mijn droom verpest wordt door jullie. Door ons? Sorry. Weet je, blijf ook maar. Ik hoef helemaal niks meer met jou te maken te hebben, eikel. Kom. Ik snap het gewoon niet. Waarom is die jongen zo koppig? Heren, ik heb recht op een kwart van wat jij verdient. Doe niet een derde. Ho, eens even. Dit hoef ik echt niet te horen. We maken vuur. Lucas, hou me tegen. Hou me tegen. Alsof jij het iets gaat doen.